Hoi, welkom bij Lonneke Talks. Dit is mijn tweede video nadat ik mijn eerste video een tijdje geleden online heb gezet. En daar heb ik heel veel leuk commentaar, ook wat minder commentaar. Ik had kritiek gehad en ik ga dat allemaal meenemen in mijn toekomstige video's. Mijn bedoeling is om video's te maken zodat ik het zelf leuk vind om te doen, maar ook dat jullie er wat aan hebben. Dat ik jullie wat meer informatie en achtergrond kan geven over bepaalde situaties. De vorige ging dus over president Trump en hoe hij president is geworden. En in deze video wil ik er iets dieper op ingaan. En ook met jullie delen wat er allemaal is gebeurd de afgelopen weken. Nou, ik weet gewoon niet waar ik moet beginnen, want er is zoveel gebeurd. En elk uur dat ik weg ben van de tv lijkt er weer iets nieuws gebeurd te zijn. Maar ik ga toch proberen er wijs uit te maken. Dus het beste is denk ik dat we met de inauguratie beginnen. De inauguratie was 20 januari en ik vond dat gewoon een mooie inauguratie. Net zoals ik dat bij president Obama vond. Ik zag er niks raars aan. Maar vrij snel daarna begonnen de eerste protesten tegen president Trump. We konden het al wel verwachten. Maar dat het meteen zou gaan over dingen die in mijn ogen niet zo belangrijk zijn. Zoals de hoeveelheid mensen die er bij zijn inauguratie waren. Maar dat gebeurde dus. Mensen gingen discussiëren of er wel genoeg mensen waren tijdens de inauguratie. Of er meer of minder waren dan Obama, zijn inauguratie. En zelfs president Trump liet zich verleiden. En ook zijn stafmedewerkers. Om daarin mee te gaan. Ja, en de meeste mensen maakt het helemaal niet uit of er veel mensen waren of weinig mensen. Hij is gewoon gekozen en we moeten nu beginnen met de belangrijke zaken, zou je denken. Maar een dag na de inauguratie was er al het eerste echte grote protest. Dat was de Women's March. De Women's March was een march voor alle vrouwen die bepaalde zaken belangrijk vonden, zoals bijvoorbeeld abortus of betere public schools. Maar overal was het tegen president Trump. Dus het was eigenlijk een soort haatdemonstratie tegen president Trump. Het aparte van deze march was dat alle vrouwen welkom waren, behalve de vrouwen met een andere mening. De vrouwen die pro-life zijn, dus die geen abortus willen, die waren niet welkom. Dus het was een women's march, maar niet voor alle vrouwen. Dan zie ik ook hier in de stad, in New York City, dat er steeds meer protesten zijn. En ik ben daar zelf voorstander van dat je kan protesteren. This is not normal. We just need to love everybody as hard as we can and make sure that nobody is not letting us not love everybody as hard as we can, because love is the only thing that we have and love is the only thing that we are. And if we're not loving, then we're hating. And so if you look like you're not loving, then you're hating and you're a fuck. And you should go fuck yourself. And if you're Donald Trump, you should go fuck yourself. And if you're all of you... Maar wel op een respectvolle manier. En als ik zie wat voor borden er hier meegenomen wordt en wat er allemaal voor beledigende teksten op staan, vergelijk je met nazi's, vergelijk je met Hitler, dan denk ik zie die link niet. Je moet gewoon protesteren met respect voor elkaar. Zelfs Donald Trump vond dat iedereen gewoon mag protesteren, want hij tweette nog tijdens die Women's March: "Peaceful protests are a hallmark of our democracy. Even if I don't always agree, I recognize the rights of people to express their views." Nou, daar zijn we het dus allemaal over eens dat dat gewoon mag. Maar wat gebeurde er nou een paar weken later? Er waren ineens riots in Berkeley University, die bekend staat als een freedom of speech universiteit, plek waar dat ontstaan is, waar iedereen gewoon mag zeggen wat hij vindt. En daar zou een jongen komen spreken, Milo Yiannopoulos. Ik spreek het waarschijnlijk niet goed uit. Hij is een editor van Breitbart News. Dat is een website die heel erg conservatief is. En hij was pro-Trump. Hij is een keer trouwens in Nederland bij Robert Jensen op tv geweest. Een mooi programma. Zou je eens een keer terug kunnen kijken. Dan weet je ook over wie ik het heb. Maar deze Milo, die zou daar komen praten. Die was uitgenodigd.
dat mocht dus niet. En als je ziet wat voor geweld er gepleegd werd hier tijdens deze riots. Gewoon brandstichting, vernielingen, ramen ingegooid. En allemaal jongeren die zichzelf niet wilden laten zien. Ze hadden allemaal zakdoeken om hun gezicht. Ze hadden hoodies op, zwarte hoodies. Het leek gewoon net een georganiseerde groep misdadigers. Dat ik dacht, is dit nou... Zo krijg je je woord gewoon. Dus je mag best protesteren, je mag ergens tegen zijn. Maar op deze manier ben je alleen maar vernieling aan het plegen. En daar schiet het gewoon niet mee op. Dat was dus een ander protest wat de afgelopen tijd is gebeurd. En ondertussen was Donald Trump heel hard aan het werk. Hij heeft vanaf dag 1 heel veel executive orders ondertekend. En hij was bezig zijn kabinet samen te stellen. Bij alles werd hij tegengewerkt. Nou is dat tot een bepaalde hoogte wel logisch, maar echt alles werd tegengewerkt. En een aantal kabinetsposten werden dus echt tegengewerkt, maar zijn toch geconfirmed, zoals Betsy DeVos, de Secretary of Education. Ze vonden het niet fijn dat zij $200 miljoen had betaald aan de Republikeinse Partij, samen met haar familie. En zij is zelf pro-choice, dus zij wil ook dat je als student kan kiezen wat voor school je gaat. Dan hebben we Jeff Sessions, de nieuwe Attorney General. De ene kant zegt dat hij niet racistisch is en juist heel veel heeft gedaan voor de zwarte bevolking. De andere kant zegt dat hij racistisch is. Hij is uiteindelijk wel geconfirmed. En dan hadden we Rex Tillerson, die heeft altijd voor ExxonMobil gewerkt. Die is nu de Secretary of State. En de ene zegt hij is heel erg slecht voor het milieu. En de andere zegt hij is echt een hele goede businessman die heel goed met de buitenlandse entiteiten kan omgaan. Dus hij is juist een hele goede man voor deze positie. We zullen het zien. Ik ben iemand die zegt, geef iedereen een kans. Net zoals dat ik president Trump een kans geef. Al deze mensen, ik heb er geen mening over totdat ik zie wat ze doen. Dus over een tijdje ga ik daar wel met jullie mijn mening over delen. Maar vanaf nu ga ik eerst kijken wat ze allemaal gaan doen. Een van de dingen waar Donald Trump de laatste tijd mee in het nieuws is gekomen, is de immigration ban. Dat was een van zijn executive orders die hij had ondertekend. Wat was de immigration ban? Heel veel mensen maakten het heel spannend en maakten het een moslim ban, maar dat was het absoluut niet. Ik heb de executive order gelezen en waar het om gaat is dat hij voor een bepaalde tijd, een aantal maanden, immigratie wil stopzetten van bepaalde landen om te zorgen dat de screening op orde komt van die landen. Omdat op dit moment niet duidelijk is of de screening in die landen wel goed genoeg is om bepaalde mensen met kwaad in de zin buiten Amerika te houden. Dus het is heel belangrijk dat dat onderzocht wordt. Het is daarom ook geen moslimban. En dat kan ook helemaal niet, want 90% van de moslims wonen in andere landen en die zijn gewoon welkom. En ook in Amerika hoeven moslims helemaal niks te vrezen, want die wonen hier in vrede samen met alle christenen en joden en ongelovigen. Dus dat willen we ook zo houden. Daarom beter dat je precies weet wie er naar je land komt. Je zou zeggen dat dat eigenlijk niet controversieel is, omdat Donald Trump dit ook had voorgesteld in zijn verkiezingsplannen. Een rechter in Seattle heeft deze ban stopgezet. Donald Trump is in appeal gegaan en de 3 rechters van deze court heeft het stopzetten van deze ban ook goedgekeurd. Het laatste nieuws wat ik hoorde is dat ze nu 11 andere rechters willen vragen om er nog eens naar te kijken. Maar voor nu is er dus geen ban. En Donald Trump zit na te denken of hij een nieuw executive order wil tekenen die wat aangepast is. Of dat hij gewoon wacht, want het gaat natuurlijk in hoger beroep. Het kan zelfs zo hoog gaan als het Supreme Court. En dat is het hoogste rechtbank in Amerika. Dus dan weten we meer. Maar het zal nog wel even duren. Dus we moeten er gewoon even in de gaten houden wat ermee gebeurt. Ook wat er heel veel gebeurt en wat we hadden kunnen verwachten is dat Trump constant Twitter gebruikt om precies te zeggen wat hij denkt of wat hij gaat doen. Dat is aan de ene kant heel fijn, want we zijn nu meer op de hoogte van wat zijn plannen zijn. Aan de andere kant, je deelt meteen je mening met iedereen. En als je iets misschien niet helemaal goed zegt of misschien spijt hebt, dan heb je het wel gezegd.
een van de dingen wat Trump de afgelopen tijd gedaan is dat hij voor zijn dochter opgekomen is, Ivanka Trump. Zij heeft een kledinglijn en ligt bij heel veel winkels in Amerika, waaronder Nordstrom. En Nordstrom heeft nu gezegd dat ze haar kledinglijn mee stoppen. En dat vindt Trump niet leuk. Dus hij heeft getweet dat hij het stom vindt. Veel mensen denken dat het een politieke keuze was, omdat haar lijn het heel goed deed. Of het nou wel of niet politiek is. Ik denk zelf dat een president zich daar niet mee moet bezighouden. En natuurlijk zal hij voor zijn dochter opkomen. Maar er zijn denk ik op dit moment nog wel wat belangrijkere problemen. En ik denk dat we daar gewoon op moeten focussen. Wat ik heel erg benieuwd naar ben is, omdat Amerika nu door Donald Trump zo veranderde verstandhouding heeft in Amerika al, maar ook in het buitenland, ben ik benieuwd hoe dat gaat lopen. Hoe gaat het met Rusland en hoe gaat het met Noord-Korea, die op dit moment ook aan het provoceren is. Hij probeert wel gewoon banden aan te halen met bepaalde landen, maar er zijn ook landen die hem provoceren. Ik ben ook benieuwd hoe het in Syrië gaat. Wat gaat het Midden-Oosten doen? Wat gaat Amerika doen nu in de wereld? De laatste tijd is er heel veel in het nieuws ook over fake news. En van beide kanten worden er veel verhalen naar buiten gebracht die niet helemaal waar zijn of veranderd of niet kloppen. En als je zelf onderzoek doet, dan kom je achter de waarheid. Maar als jij alles gewoon maar van één zender aanneemt, dan schiet dat niet zo op. Dus mijn aanbeveling is altijd bij mensen van doe zelf onderzoek, lees er wat meer over van beide kanten en vorm je eigen mening. Maar ik denk dat heel veel mensen de afgelopen maanden heel erg bang zijn gemaakt. Niet helemaal terecht, terwijl het misschien echt helemaal niet zo erg is. Ik zie in Nederland allemaal protesten tegen Amerika, tegen Donald Trump. Dan denk ik van, er zijn in Nederland zat problemen. Focus je op waar jij iets aan kan doen. Er zijn nu verkiezingen geweest. President Trump is de president. En daar moeten we gewoon mee werken. Dus choose your battles. Ik maak me niet druk om dingen waar ik niets aan kan doen. Denk na, wat vind jij het belangrijkste? Wat is je grootste probleem? Is dat nou echt Donald Trump? Want wat mij opviel ook met alle protesten, is dat iedereen heeft een andere message. Het is all over the place. Mensen zijn bang, mensen zijn boos. Maar als je dan vraagt, waar ben je dan boos over? Waarom ben je bang? Dan kunnen ze het niet verwoorden. Dus het zou fijn zijn als deze mensen nadenken, waar ben ik boos over? En daar iets aan gaan doen. Dingen die ik niet zo fijn vond, waar ik last van heb gehad, is bijvoorbeeld dat ik vond dat Melania Trump er heel mooi uitzag tijdens de inauguratie. Ze droeg Ralph Lauren. Zoals jullie misschien weten heb ik al sinds mijn 15e voor Ralph Lauren gewerkt. Ik heb jarenlang een vast contract gehad met meneer Ralph Lauren. Het is mijn belangrijkste baas geweest en ik vind gewoon alles wat hij maakt heel mooi. Dus ik was heel trots daarop. Maar ik kreeg toen allemaal reacties van mensen van ja, zij is de vrouw van die en het is belachelijk en Trump, je steunt Trump. Ten eerste, ik ben juist heel erg voor sterke vrouwen en Melania Trump is een sterke vrouw. Ze is een first lady of America nu. Dus vrouwen moeten elkaar toch steunen, denk je dan? En ze zag er gewoon heel mooi uit. Maar daar kreeg ik dus al een discussie over. Met Trump, ik ga het gewoon zien. En ook al zijn kabinetorders, alle executive orders. Ik ga gewoon zien hoe het gaat. En daarna heb ik er een mening over. Op dit moment kijk ik het gewoon af. Ik hoop dat jullie iets meer duidelijkheid hebben hoe het hier in Amerika op dit moment gaat. Er gebeurt heel veel, dus ik zal er zeker nog wel 1 of meer video's over maken. Als jullie vragen hebben over een bepaald iets wat je graag uitgelegd wilt hebben door mij, dan kun je mij gewoon een berichtje sturen of een commentaar hieronder zetten. En dan probeer ik daar de volgende keer een antwoord op te geven. Tot de volgende keer. Bye bye. Dick, hoe zet ik hem uit?